Hey, welkom op mijn Nederlandstalige kanaal en ik ga je leren hoe je een teken van Vrouwtje leert spelen op gitaar. Dit nummer is een tokkel en bestaat eigenlijk uit twee delen, namelijk het couplet en het refrein. En in het couplet en refrein zitten verschillende tokkels. En het intro is hetzelfde als het couplet. Wel wordt door het hele nummer hetzelfde trucje gebruikt, namelijk een afwisseling tussen de basnoot en de melodienoten. De akkoorden die ik zo meteen ga noemen, zoals de D6 2, ziet er misschien moeilijk uit, maar eigenlijk hoef je maar twee vingers te gebruiken en die twee vingers hoef je alleen maar te schuiven. En zo gaat het ongeveer klinken. Oké, eerst ga ik het couplet uitleggen en dat is ook hetzelfde als het intro. En daarna ga ik het refrein uitleggen. Ik heb van heel het liedje alle tabs onder elkaar uitgewerkt. En die kan handig zijn om jou te helpen bij het liedje te leren spelen. Dus neem vooral een kijkje via de link in de beschrijving naar de tabs. Je speelt het hele nummer met de capo op de eerste fret. En dan beginnen we met het zesde vakje of het vijfde vakje vanaf de capo geteld. Op de A-snaar met de middelvinger. En de ringvinger op het zesde vakje of vijfde vakje vanaf de capo geteld met de ringvinger op de B-snaar. Dan krijg je een tokkel tussen de basnoot, dat is dus op de A-snaar, en de melodienoot, en dat is de B-snaar. En dan krijg je dit. En die basnoot slaan we aan met de duim en de melodienoot slaan we aan met een vinger. Nou, je speelt drie keer de basnoot en de melodienoot. En daarna schuif je deze twee vingers op naar het tweede vakje vanaf de capo gezien. En die speel je dan vijf keer. En in de intro speel je dit twee keer. Dus de intro gaat zo. 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tweede keer. 1, 2, 3, 4, 5. En daarna slide je hem gewoon weer omhoog en dan start het couplet. En daar speel je hem vier keer, dus dat klinkt dan zo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2. Nu de derde keer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5. Vierde keer. Daarna ga je naar het G-akkoord, maar eigenlijk hoef je alleen maar het derde vakje vanaf de capo gezien op de E-snaar te pakken. En sla je de G en de B-snaar aan met deze vingers. Dus krijg je wel hetzelfde patroontje. En dat patroontje speel je in totaal zes keer. Dus 1, 2, 3, 4, 1, 2... En daarna speel je nog een keer de basnoot. En dan krijg je de losse G-snaar. En daarna het tweede vakje op de B-snaar. Dus krijg je op het laatste. Dus klinkt de G zo. 2, 3, 4, 5, 6. En dan ga je naar het D-akkoord. En dan hoef je alleen maar tweede vakje op de G-snaar en het derde vakje op de B-snaar te pakken. En de open D-snaar als basnoot. En dan tokkel je die weer om de beurt. 1, 2, 3, 4. Die speel je dus vier keer en daarna sla je ze allemaal tegelijk aan. Dus 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dus vanaf de G naar de D op een langzaam tempo. Vanaf het G-akkoord, derde vakje E-snaar. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 3, 4. En daarna raad je het misschien al, want dan gaan we naar couplet 2 en dan gaan we gewoon weer terug naar het vijfde vakje met die tokkel. Nu spelen we eventjes de maat voordat we naar de G gaan. En dat is vanaf de tweede fret op de A-snaar en tweede fret op de B-snaar. Dus krijg je dit en die spelen we even vier keer. 1, 2, 3, 4. En daarna gaan we naar de G. Dus 1, 2, 3, 4.
4, 1, 2, 3, 4. En zorg dat die wissel soepel verloopt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Oké, gaan we nu eventjes heel het couplet spelen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tweede keer. Derde keer. Vierde keer. Let op. Oké, dan gaan we naar het refrein toe. En ook hier zijn de tabs weer super handig. Dus neem vooral een kijkje via de link in de beschrijving. Of download ze via mijn Patreon page. En daar heb je voor 3 euro per maand heb je een abonnementje. Waar je de tabs van elke video die ik heb gemaakt krijgt. En alle toekomstige video's. Van zowel mijn Nederlandstalige als mijn Engelstalige kanaal. Voor het refrein spelen we het volgende. We moeten in het eerste vakje op de dikke E-snaar indrukken. Het eerste vakje op de B-snaar. En het tweede vakje op de G-snaar. En ik vind het fijn om het eerste vakje van de E-snaar maar met duim te spelen. Maar ik kan me ook voorstellen dat je die graag met je wijsvinger pakt. Dan gaan we het volgende spelen. Je speelt het eerste vakje op de E-snaar. En dan krijg je weer dezelfde soort tokkel. Dus bas, melodie. Dan speel je 4 keer. Daarna ga je naar het A-mineur akkoord, kun je de vingers laten staan en als je hem zo pakt ook. En dan sla je in plaats van de E-snaar, sla je een losse A-snaar aan. 1, 2, 3, 4. En dan ga je weer naar het G-akkoord en die hebben we net ook al gespeeld. Het derde vakje E-snaar, open G en open B-snaar. Die speel je ook 4 keer. En daarna gaan we naar het C-akkoord. Derde vakje op de A-snaar. Eerste vakje op de B-snaar en een open G-snaar, dus de bassnaar op de A-snaar en de G en de B-snaar als de melodie. Dus die gaat zo. En daarna gaan we de basnoot terug laten lopen, één noot naar beneden. En dan krijg je een C/B akkoord, omdat de basnoot een B wordt. En die spelen we ook 2 keer. Dus de maat van C klinkt zo. Even deze hele regel doen. Dus vanaf het F-akkoord. 1, 2, 3. A-mineur. G-akkoord. C-akkoord. C6B. En daarna gaan we weer naar het F-akkoord. 2, 3, 4. En daarna gaan we naar het G-akkoord. Ook weer 4 keer. 1, 2, 4. En daarna gaan we naar het C-akkoord. 2, 3, 4. En die spelen we nu ook 4 keer. En daarna spelen we het C/B-akkoord ook weer 4 keer. 2, 3, 4. Dus deze regel gaat zo. 3, 4 en F. 2, 3 naar de G. En 1, 2, C-akkoord. En 1, 2, 3, C/B. Daarna gaan we weer naar het F-akkoord en die spelen we dan 8 keer. 1, 2, 3, 4 nog een keer. 1, 2, 3, 4. Daarna gaan we naar het F/E-akkoord. Dat betekent dat de basnoot weer 1 toon naar beneden gaat en dat wordt dan een losse snaar. En die spelen we 3 keer. 1, 2, 3. En daarna gaan we naar de E toe en dan spelen we het eerste vakje op de G-snaar en een losse B-snaar. En een losse E-snaar. Dus. En die wisselen we al op de vierde tel. Vanaf de F/E. 1, 2, 3. En dan krijgen we die al. Dus doen we eventjes de laatste twee maten. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oké, dus spelen we even deze hele regel. F-akkoord. 3, 4 en 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. F/E, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. En daarna.
daarna gaan we weer naar de... naar het couplet toe. Dus gaan we eventjes heel het refrein spelen. 1, 2, 3, komt-ie. En 1, 2, A-mineur. En 2, 3, G-akkoord. 2, 3, C-akkoord. C, 6, B. F-akkoord. G-akkoord. C-akkoord. Een hele maat. C, 6, B. Een hele maat. F-akkoord. 1, 2, 3. Nog een keer F. 1, 2, F slash E. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En dan gaan we weer terug naar het couplet. Dus hopelijk heb je wat geleerd van deze video's. Als je hem graag mee wilt spelen, vergeet niet om de tabs te checken via de link in de beschrijving. En als je nog andere liedjes wil leren spelen, vergeet dan niet te kijken op dit kanaal, waar ik tegenwoordig mijn Nederlandstalige liedjes upload. Of op mijn andere kanaal, waar ik tegenwoordig alleen maar Engels upload. Daar staat ook nog een tiental Nederlandse video's die jou misschien ook kunnen helpen en je leuk vindt om te spelen. Tot in de volgende video.